Ron van der Weijden van de populaire oliebollenkraam Rons Gebakkraam is overleden. Zijn kraam aan de Spuiboulevard is vandaag gesloten. Driemaal werd hij verkozen tot winnaar van de AD oliebollentest. Van der Weijden zou korte tijd ziek zijn geweest. In groep 5 al koop ik oliebollen bij deze meneer. En ja, het smaakt nog steeds lekker. En weet je dat deze meneer afgelopen nacht overleden is? Dat heb ik toevallig vannacht. Net in mijn bed heb ik toevallig bij AD Nieuws heb ik het gelezen. En ja, ik vind het echt triest voor woorden eigenlijk, zeg ik eerlijk. Want die man was echt een vrolijke man. Groette altijd. Hij was spontaan iemand, weet je. Dus. Nou ja, ik ken hem natuurlijk niet persoonlijk, maar ja, hij is natuurlijk een soort van grootheid in Dordrecht. Dus ja, en als je oliebollen kwam halen, dan zag je hem natuurlijk altijd staan. Dus ja. Ja, ik vind het echt heel triest. Hoe de toekomst van de kraam eruit gaat zien is nog onbekend. De trouwe bezoekers blijven desondanks hun oliebollen halen bij de kraam van Ron. Blijf je wel oliebollen kopen als de kraam open blijft? Dat sowieso. Oliebollen van Ron. Die blijven altijd lekkerste van Nederland, hè. Dus blijf altijd kopen.